Hey, kent ze deze nog? Jippe en de kinderkrom. Ja, wij is er nog niet groot met geworden. Ik in ieder geval wel. Maar na al die jaren vroeg ik me toch eigenlijk wel af. Wij zijn nu dat brutale manneke uit Kessel. En wij zijn nu de man, de geestelijk vader achter Jippe en zijn kinderkrom. Vertel eens. Ja, dat manneke dat komt uit Jippe Turkije. Oh. En dat ligt onder de grond in Nuenen onder de Lidsberg. Oeh. En de geestelijke vader was tegenover had, dat is Peter Joosten. En dat is al een beetje een oude sok aan het worden. Nou, daar wil ik wel meer over weten. Wil ze dat ook? Blijf dan vooral deze video kijken. Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? Met nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkrom. Kinderkrom, ja dit is de kinderkrom. Ding en spring die boete om, je zit op die boxenbom. Ieder week de kinderkrom, vrije blije kinderkrom. De kinderkrom is voor Doorlopen. Rechtdoor. Dit is hem dan. Peter Joosten uit Kessel. De geestelijk vader van de kinderkrom en de stem van Jippe. Oké. Mag je gewoon zitten? Neven Jippe. Inmiddels is zij 71 jaar. Iets wat slechter been. Kijk. Maar mentaal nog altijd enorm fit Even zijn horen goed zetten. en zeer alert. In één keer is ze weer tot leven, hè? Ja. Voor veel jongvolwassenen zal dit waarschijnlijk aanvoelen als pure jeugdsentiment. Ik lust helemaal geen chips, ik lust alleen maar sproeten, maar Teuntje wel niet zeggen wat heb Stig metgebracht. Want van eind jaren 90 tot ongeveer 2013 zijn namelijk heel veel Limburgse kinderen met de kinderkrom groot geworden. Jippe, besticht toch ondankbaar zeg? Kies je iets lekkers en dan ga je zo doen. Trek er maar niks van aan. Ja. Hier, en we spreken één ding af. Als je stom vragen stelt, kun je direct naar gewoon. Wat doen je eigenlijk wel niet? Hij is niks veranderd, hè? Nee, Is nog dezelfde rebel als vroeger. hij is nog steeds actief. Peter Joosten produceerde vanaf 1985 een aantal tekenfilmseries als My Little Pony, De Bremer Stadsmuzikanten, Pim de Pinguïn en Boelie. Maar na al deze Nederlandstalige kinderprogramma's vond Peter het in 1997 de hoogste tijd voor een Limburgs kinderprogramma. In die tekenfilms, ja, dan moest het vrolijk zijn. En toen bedachten we een karakter. Jippe. We gaan beginnen met TV8 Limburg. Nee, eerst Brabant. En als dat goed gaat, Ogen Limburg. En ja, ik zeg, ik huur het wel. En toen kwam Harro Koumans, de oude directeur. Die kwam wie dat zat met een kinderprogramma maken en zo. Ja, ik zeg, ja, we zoeken gewoon het kinderkrom bijeen. En zitten, dat is trouwens ook een leuke naam. Ik zeg, dan is dit, gaat dat kinderprogramma, gaat kinderkrom heten. Klaar. Dus zo is dat gebeurd. Goedemorgen jongens en meisjes en welkom weer bij je nieuwe kinderkrom. Goedemorgen, fans van Limburg. En zo zag Jippe en zijn kinderkrom dus het levenslicht op de Limburgse beeldbuis. Maar voordat het kinderprogramma geproduceerd ging worden, was er wel nog wat discussie over de voertaal. Zo, hier ben ik weer. Dat was cool. Hey, ouwe taaie, alles goed met dich? Dat was een strijd. Ik vond dat we Jippe dialect moesten leren en met Jippe ook kinderdialect moesten leren. Want ik denk dat het dialect, Limburgse dialect, tekenend is voor onze identiteit als Limburger. Vandaag is het KVL en dan zul je wel 1000 keer komen. Ja, maar Merel was in de kinder dan. Ik zit er helemaal geen. Ja. Helemaal geen. Jippe, nou, ja, Jippe weet het ook niet. Ik snap er niks van. En wat staat er? Ingang genuttigde. Ja, maar ze weet toch? Ja, toch? En dan gaan we maar eens kijken en dan hopen dat de kinderen binnen zijn, toch? Ja, want dan zul je wel wat doen. Nee, wat zeg ik? Wat 3000 kinderkommen heb ik gehuurd. Nou, we gaan kijken. En we kregen de Veldelijke prijs voor en zo. En allemaal niet belangrijk. Ik vond vooral belangrijk dat, ja, als dat ze twee talen kent, dan kan ze later ook meer met taal doen. En
ja, dat geeft zich een voorsprong in het nadenken. Want dan moest ze heel goed nadenken van, wat ga ik zeggen? En dat is voor kinderen is dat ook, als dat ze dialect aangesproken worden, moeten ze even omschakelen van het Hollands naar het dialect of van het dialect naar het Hollands. En dat prikkelt de hersenen. Ja, we kennen jou natuurlijk van het KVL. Maar vertel even gewoon eens Wim Bestig. Ik ben Joël van Eestwijk, ik ben 12 jaar en ik kom uit Boulder. Oké, en dich? Ik ben Anieke Jacobs, ik ben 12 jaar en ik kom ook uit Boulder. Ja, en deze twee die kennen dansen en zingen geweldig. De Kinderkroon was eigenlijk alleen maar een programma om kinderen aan te sporen, iets te doen met kunst en cultuur en vooral de identiteit van ons Limburgerschap. Dat is super belangrijk. Dat was voor mij de drijfveer om ja te zeggen. Niet de poen, we hebben nooit echt voor de poen gewerkt, dat kwam pas veel later. Maar gewoon lekker gek en lekker spontaan. Oh Jeppe, wat leuk was dat? Ja, helaas, pindakaas mochten wij weer niet met Merel. Het is altijd Suzanne die met haar vrekke naast vooraan staat. En die wilde altijd direct alle leuke dingen doen, zo. Hallo Jeppe, doe eens even rustig. Ja, Suzanne, het goed geluk. De presentatrice die had een handje achter in Jeppe. En ik steeg achter de camera. Want we hadden toen nog niet zoveel personeel. En ja, dat waren heerlijke middagen. Die kinderen die in de studio uitgenodigd worden, die gaven de maat aan. Dat is wel een hele coole. Hoe ga je ze hem neerzetten? Op de kast, denk ik. Op de kas? Dat nemen ze eraan. Ja, moest ze maar heel goed bewaren, hè? Dat is wel die, van, waar zullen we het met elkaar over hebben? Wil ze het hebben over die meester of over die juf? Of wil ze het hebben over dat je iets bijzonders hebt gedaan? En dan was Jeppe wel altijd zo. Vertel een schatmanneke. En als ze niks weet, dan zeg ik het toch wel gat. Maar Geert zingt dus met een microfoon dan dat... Ik moest gelijk de camera bedienen. Dat was gewoon altijd maar één shot. Ik ga een koptelefoon. Wie ze nu tegenwoordig hebben bij die spelcomputers. Ja. En die kwam gelijktijdig binnen. Dus dat werkte perfect. Dus die kinderen die gaven de maat. Ja. En Jeppe beet druk. Maar en je moest nog de camera bedienen. Ja, maar ja, als hij goed staat, dan hoeft ze er weinig aan te doen. Ja, hé, wat is dat hier nu? Moest eens kijken wat een oude broodjes, die gaan ik allemaal opeten, want ik heb ontzettende honger. En normaal eet ik minstens 50 broodjes. Hier met, zo. Wat doe je wel niet? Hoef mij niet te kletsen op de vingers. Die zijn allemaal voor mij. Ik wil hebben. Ik wil alles hebben. Allemaal die broodjes. Hier, door. Steek ze maar in uw tas. Ja, Jeppe wordt een brutaal mens, hè? Zo mag ik het zeggen, hè? Ja, ja. Er zijn vast en zeker wel eens dingen gebeurd in een aflevering op tv. En hebben dan papa's en mama's boze mailtjes geschikt of belletjes gepleegd naar alleen. Heb je dat wel eens gehad toen nog niet? Ja, wie Jeppe in de kerstboom was geklommen, weet ze het nog? Hij zat boven de kerstboom. En wij zaten met een tuik aan de achterkant van de kerstboom en trokken de kerstboom om. En toen leek het op de televisie of Jeppe de kerstboom had je omgeduwd. En toen kwamen er 11 aangetekende brieven binnen dat we te ver waren gegaan. Zeg, je hebt er gedraagd. Het zou die broodjes zijn voor de kinderen. Hier heb je een broodje. Als je soms een broodje wilt, alstublieft. Het is toch niet begonnen, de warpen. Wacht Ach, eens. Mariska, maak dich weg. Wat vind je wel niet? Hij deed dingen die kinderen heel graag zouden willen doen en niet durfden te doen. En dat is eigenlijk best wel jammer, want ik heb nu zelf kleinkinderen en ik kan je vertellen, dat zijn geen lievertjes. Ja, wij hebben ze dat, hè? Nou, houd die fatsoen! Sorry Jeppe, sorry. Ik zal me gedragen. Hey, maar Piet, is het nu ook de kracht geweest van het programma dat je immer vanuit het kindje hebt gedacht en vanuit je eigen kindje zijnde wat nog een beetje in nog zit? Kan je dat zo zeggen? Nou ja, wie in de Veronica-gids sting op een gegeven moment een volwassen kind met veel fantasie.
En toen wist ik van, ja, die journalist die had gelijk. Ik vond het heerlijk om te fantaseren, maar ook heerlijk om even het kind zijn terug te pakken. Net hetzelfde als dich. Uiteindelijk ging in 2013 de stekker uit het populaire kinderprogramma vanwege bezuinigingen. Maar de mensen die nu denken dat Jippe ergens op een zolder in Kessel ligt te verstoffen, hebben het mis. Ik verstof nooit. Wat tuntig was dit nou voor een stom vraag. Sorry Jippe, sorry. Dat is niet mijn bedoeling. Nee, ik schreef nou columns, onder andere. Ik of Jippe? Ik en Jippe. Oké. Ik gewoon druk met hem in discussie en hij had altijd wel een leuke payoff. Net hetzelfde als dat we in de kinderkrom altijd een goede payoff hadden. Daar werden diep over nagedacht. Wauw, wat stoer. Ja, maar weet je wat ook stoer is en een heel stuk minder stoer eigenlijk is dat we aan het einde van de uitzending zijn gekomen. Helaas, pindakaas, jongens en meisjes. Ja, dat is wel heel erg jammer. Gewoon samen aftellen, hè. Daar gaan we. 1, 2, 3. De kinderkroon is verdicht. Jasper, en zeg maar tegen die bussenjutten dat ze een keer het OLS moeten winnen. Wie oud zit je inmiddels nu? 70 geweest. 70. Ik wil echt niet het graven kan of zo, maar gaat Jippe een graaf met in, denk je? Jippe gaat nooit het graaf met in. Jippe, dat komt onder de, dat komt Jippe te kijken, dat ligt onder de grond. En onder de grond, daar wemelt het van het leven. Als ze dat maar goed werd. En ja, ik denk, als ze al onder de grond is geboren en hebt geleefd, dan hoeft ze niet meer het graf in, want dat is, dan zit er een kist tussen. Dat is een beetje dubbel op, hè? Dan is het dubbel op. Als je zo terugkijkt op dat tijd, hè, met de kinderkroon en met Jippe en toen je daar achter de scherm heel druk mee bezig wordt, mis je dat niet wel eens, dat tijd? Daar heb ik een antwoord op, wat ik niet zal verbazen. Vertel. Wie de kinderkroon ophield, kwam de periode in mijn leven dat ik zelf kleinkinderen kreeg. En toen had ik mijn eigen kinderkroon. En één dingetje kan ik met zekerheid zeggen. De wereld van het kind heb ik nog meer leren begrijpen wie ik kleinkinderen had. En ik heb er op dit moment 6. En 7e, daar zit er ook bij. Ja, dat is fantastisch. Daar kan ik van genieten. Meer van nog als zelf tv maken. Zo, Jippe, dat wordt nog wel een lang gesprek, hè? Hoe vond je ervan? Ja, Jippe tippe tippe, Jippe tippe top, Jippe tippe tippe is en blijft de top. Hartstikke mooi. En Jippe, tot slot, de kinderkroon is voor... Dich, mich en voor iedereen. Toch, Jippe? Ja, zeker. Wat doe je wel dit, zeg? Ik denk me van alles, jong, sorry. En hoe droet hij? Oké, dat is goed. Oké, ik ga weggaan. Jongens, daarbij.